In het voorjaar komen allerlei planten boven water. Hier de groene bladeren van de gele lis. Deze dotterbloem met zijn mooie gele bloemen vond het wel tijd om te gaan bloeien. De gele lis bloeit pas in mei of juni. Als boswachter moet je trouwens wel zien dat je boven water blijft, anders krijg je een nat pak. Deze waterplanten stijgen op van de bodem om zo goed mogelijk van het zonlicht te kunnen profiteren. Het is overal nog flink nat. Op de drogere plekken kun je witte klaverzuring vinden. In de witte bloemen zitten fijne roze adertjes. In de middeleeuwen maakte je een zwaard onfeilbaar door er met deze plant overheen te strijken. Langs slootkanten beginnen onopvallende zeggensoorten te bloeien. In dit soort natte gebieden groeien veel wilgen. Wilgenkatjes zijn prachtig om te zien, maar ze hebben ook een hele belangrijke functie. Vroeg in het voorjaar, als er nog maar weinig andere planten bloeien, leveren wilgenkatjes nectar en stuifmeel voor bijen en hommels. Het is echt de moeite waard om dat eens van dichtbij te bekijken.